Charmaine said that Johan touched her inappropriately. He also wanted to go with her to the bathroom and wash her back. Let's listen to one of the 15 voice notes that Charmaine sent to Nikita. Ja, Martha. Nee, want kan ek asseblief alleen lê? Maar wil jy ons alleen? Want ek wil nie, man. Nee, ons kan nie. Dat is soms om te slapen. Ik heb gewoon gezegd, ik heb gewoon ouderdom, maar gewoon weer dit. Wat ben jij aan? Ik is 17. Ja? Nog steeds. En nog een slaap? Nee. Nee. 16 uur vannacht. Maar dit werkt niet zo met mij niet, man. Ik wacht tot hij getrouwd is. Als je getrouwd is? Ja. En dan vergeet je samen slapen. Staan wakker bij die problemen.